Erik Lokwenski, ja, gelijk eigenlijk van het begin al heeft hem koproen, hè? Gelijk al het initiatief. Ja, nou, volgens mij de eerste twee nog samen met Raymond. Ja, dank je. En nou ja, toen die liet op een gegeven moment lopen. Raymond komt nou binnen. Ja, dus die liet lopen en ja, toen ben ik gewoon maar in hetzelfde tempo door blijven lopen, natuurlijk. En nou, toen kwam die later wel weer dichterbij. Nou ja, op een gegeven moment dan is het verstand op nul en zorgen dat we finishen. Hè? Dan, dat is Sunend. Ja, wie het nou in? Ja. Vijf weken terug toen ging het met 10 vingers in de neus. En vandaag kreeg ik 1 vinger in de neus. Dat was echt... Maar toch wie de vastsprong op Raymond van Lunsen toch behoorlijk. En die was ik heel maar grutter. Die heeft zelfs ook redelijk gauw in de gaten van ja, als ik gewoon dit een beetje volhoren kan, dan kan de overwinning maar niet meer omgaan. Ja, dan zet je hem wel natuurlijk op een automatische piloot. Want dan weet je wel van, nou ja, ik nou gewoon geen gekke dingen doen, dan komt het gewoon goed. Maar ja, het is 42 kilometer op 37. Dan kreeg ik weer een klein dipje. En dan, ja, dat moet je dan toch zorgen dat je niet te veel, niet te diep gaat. Nou ja, dat lukt gelukkig. Dus ik ben blij dat ik er ben. Die kameraad, Gerrit Kramer, heeft hem 2 keer gewonnen. De heeft nou eindelijk, hij stond nou ek. Ja, dan moeten we maar proberen over 4 jaar nog een keer. Hè? Dan zullen we zien of we het kunnen evenaren.